Hey Edwin, Hey, Siets. wat doe je hier op een schroevenzaken? Oh jongen, nou dat is een alleraardigst verhaal. Ik zit hier toch een project van Voeg 34 waarom. Friesland in prent, proza en poëzie van de Stichting Beeldende Kunst Friesland. En ik zult hier even wat zien litten. Dat ben alle gemeenten in Friesland in die tijd kregen van een dichter en een Bielsen kunstner een katerntawiest om wat de meidjes oer die gemeente. Ik heb hier een voorbeeld van het Jereveen. Willem van Althuis en Jan J. Bielsma. Nou, en Rikst had haar deelnemers vregen om eens naar dat project van 34 jaar rond te zien en om daarmee een poëtisch antwoord te komen in 2022. En ik had dat dien en daarom zit ik nu op het arkje. AV, de makkers. 1. Uit klaai, zoon of veen dolle, als haze eren bob het meerveld. 2. Of de rook van wiet met gas, de eerste spruit, vaaks en gewaaks. Alles is een wonder. 3. Ont de tiert komt en praat men oer oude totems. Uit het leert, 4. troch het Adamien, maar alles wat massa hier. Of vrije stof. En als laatste zet 5. van het boert. Kleer en nene of ene hinne. 6. Mag ze bin maken. Boeken. Riegelsrijd, ikkers, moelenvol bosk, fotten along. Doeken. Een haal verven, lei, stipt of met de kop in de wien.